Dames en heren, onze volgende gast zit al fertig. We komen natuurlijk uit de remmidemmi van die drie vastelovensvereinen. De Slayer Jeff Jaasten naar de LVK, die het enige in de Kirchhöfer vastelovensslayer. En we komen nu bij het Anja Nieuwera. En het Anja, waar we ontzettend vroeg met zijn dat hij aan de zit. Maar daar is natuurlijk bij u allen bekend als directeur van Visit Limburg. Zuid-Limburg. Visit Zuid-Limburg, ik ben al meteen gecorrigeerd. Dat is de richtige dynamiek die we moeten hebben. Ja. Visit Zuid-Limburg. En dat niet alleen, het is ook nog een thrillerschrijfster. Ja. En inmiddels nationale bekendheid verworven. Ik weet niet of er vertalingen zijn, in beeld zijn, boezen niet aan het orgel. Ja, daar zijn ze mee bezig. Oké, dan kunnen we daar ook nog even over gaan. En ik weet niet of ik al gezegd had, Kirchhout Smeertje. Ja, richtig. Ja, kijk, wat zal er Ihnen zeggen over? Want daar wisten jullie nog misschien het minste van. Ja, ik ben geboren aan de Neustraat. Hoverwegen, 67 Oesterkoop, 67, maar ik weet het niet. En daarna verhuisd naar Kaffenberg op Schevemelt. En ik ga op productjes zetten, Wietsdieg. Ja, precies. En ja, schön ziet je het. En ik ben er allemaal op Kirchhout. Dus, nou, maar Kirchhout Meertje je blijft. Ja. Maar toen in het Heuveland. Ik woon in het Heuveland, ja. En ik ben getrouwd met een Zittert-naar, weet je, die Zittertse jong. En een Zittert. Een Zittert. Ja. En ja, we wonen in het Heuveland, prachtig in de heuvels. Ja, ik ben aan het strooien, dat is echt... Ja, maar... Maar helemaal op in het. Ja. Nee, maar dat is veel plek in Kirchhoog, hè. Dus wensen bij Roldukens... ze zo rondwandelen, ja, dat is ook fantastisch. Ja. Dat is overal, of de Groene Long. Vroeger over het Stuurmeer. Hè. Dus Groene Long, ik wist niet wie dat bedacht had, maar goed, het had aan het bedacht. Maar goed, zo. Ja, en de directeur, want zo kunnen ze natuurlijk overal in de pers van Visit Zuid-Limburg, dat VVV. Ja. En het is natuurlijk een bessere naam in VVV, maar dat is toch altijd een beetje stoffig imago. Ja, gehad in ieder geval wel. Ja, nou ja, VVV verhandt, waarom is dat wereldwijd als soort organisatie, hitch met een heel chic woord, DMO, Destination Management Organization. En wereldwijd had ze veel bij als soort organisaties. In Nederland had die immer VVV voor de naam. En internationaal... Maar nu wisten we niet meer wat de afkorting betekent. Nee, Vereniging voor Vreemdelingenverkeer. Ja, maar die van ons, die is de oudste in Nederland. In 1885 is die opgericht. En, maar wereldwijd heeft je als organisaties nu Visit. Visit Brussel, Visit Schotland, Visit Berlijn. En dat heel veel van die communicatie tegenwoordig via online media gaat, sociale media, et cetera. En dan weet toch, en ook Google zoekt dan ook op Official Organization for Tourism, is dan Visit Huppelepup. Ja. En dat wordt de belangrijkste reden voor ons, want statutair zijn we nog immer Stichting VVV Zuid-Limburg. Ja. Maar de handelsnaam, zeg maar, is Visit Zuid-Limburg geworden, omdat de nieuwe generaties zoeken daar ook. Ja, natuurlijk. En googelt. En dan moet ze zo goed mogelijk bovenaan staan. Ja, precies. En dat passeert op die manier. En dat had je weer mee te maken dat internationaal nu door naam is. Omdat, en voor ons ook nu meer internationaal. Ik kom net van een vergadering over marketing van wie we dat in Duitsland doen. En dan, de Pruis, dat weet dan ook niet precies wat is. Dat zal dan misschien een beetje weten wat VVV is. Maar ook daar zijn de jongere generaties, die zoeken dan Limburg en dan denken ze Visit en dan zoeken ze erop en zo is dat eigenlijk. Maar dat is wel een geweldige dimensie van het werk dan, dat internationale. Ja, heel leuk, interessant. Ja, de leert heel veel van wie de wereld hobbelt. Hè? Dus, want je moet het niet vergeten, toerisme, onze bedrijfstak, de grote trends werden immer als eerste in het toerisme uitgeprobeerd. Wenn ik bijvoorbeeld kijk naar de opkomst van internet, er zijn 2 sectoren. Maar zo denken, ene is natuurlijk toerisme, die internet goed had gemaakt. Maar er is er nog een. Welke sector denkt ze dat de andere is die het toerisme goed had gemaakt? Het toerisme goed? Nee, dus internet. Dus welke 2 sectoren had internet goed gemaakt? Toerisme en? Geen idee. Porno. Ja, ik durf het niet te zeggen. Ik dacht het me wel, maar ik denk met zo'n...
Nee, ja. Dus porno en toerisme hebben internet groot gemaakt. Door hadden de lui... Dus is porno in goed gezelschap? Ja, zou ze zeggen. Ja. Of vuur ze in goed gezelschap. Ja. Maar dus dat wil ze zeggen, dat vrije tijd en zoeken op hen hand over de begin jaren 90, wie internet opkwam, vorige eeuw. En dus zie je ook dat bijvoorbeeld maatschappijen wie Ryanair en online betalen, waar eerst in de luchtvaartwereld, want sommigen zich dat nog herinneren, ging ze eerst die online betalingen, dat was in het begin nu griezelig, hè? Maar in de luchtvaart met Ryanair en dat soort maatschappijen is dat opgekomen. Dus je ziet, en dat vind je het leuke van mijn beroep, dat we immer met trends bezig moeten zien, wat speelt in de wereld. Want in onze sector werden dat eerst je probeert dan ook wel zorgen dat ze weet wie het loopt. Dus, ja, wat interessant, zo leert ze het al wel meer. Ja. En moet ze ook nog rekening houden met bepaalde zoekwoorden dan, die of bij porno vingen of bij... nee, maar ik weet niet, we gaan tot tegenwoordig, hè, onze hele die online wereld. Daar had ze specialisten voor. En ik kijk van wie ik begon 29 jaar geleden in dit beroep. Hè. Toen bestond je internet, daar houdt ze 3 televisiezenders, wat ze op koers adverteren. Daar houdt ze 3 kranten, wat ze in koers doen. Daar houdt ze de ANWB-kampioen. En dat wordt de wereld, hè. Dat wordt de communicatie. En daarin... Meer wordt niet. Meer wordt niet. En sinds de opkomst van internet, maar vooral ook sociale media en allerlei, als ze echt hele specialisten, dus voor werken als Visit Zuid-Limburg met echte helemaal online professionals die alleen maar dat stukje van de communicatie... en die precies bepalen wanneer je in plaats van bij de woord... En welk woord en wie wat en welke hashtag en ik kreeg tegenwoordig alleen nog maar instructies van, goh, doe dus dit en dit en dit. Maar het is niet meer te volgen, het is wel te volgen, ik volg het wel allemaal ook. Ik volg ook regelmatig nog cursussen, alleen maar om webinars staat aan, om up-to-date te blijven, maar dan denk ik af en toe van, ingewikkeld. Ja, maar het had nog wel een die grote passie. Ja. Dat, ik vind het geweldig. Het toerisme en de ontwikkeling. Ik ken het anders, hè. Ik ben met 17 jaar begonnen met het poetsen van de wc's bij Monopol in Valkenburg. Hè. Dus ik ga me aardig omhoog gewerkt. Ja, precies. Ik ga alle kanten ervan je zien, dus ik vind het geweldig. Natuurlijk zo eens vaker, hoor, van die begonnen zijn bij de toiletten. Dan niet trepkoor. Nee, dat was een vakantiebaantje toen een keer. Ik woonde naar Griekenland. En moest een beetje geld verdiend werden. Ja. Dus, vakantiewerk in Valkenburg. Vakantiewerk in Valkenburg wordt met de bus, smorgens heel vroeg. En dan, wanneer de gasten voet worden, dan kon ik me op de wc's en de badkamers geven. Ja. En nu ben je directeur en ook nog schrijver. Ja, dat is de hobby. Ja. Hele leuke hobby. Dat noemt ze ook echt hobby, echt om dat onderscheid te maken. Het is echt hobby. Ik zie de VVV wel toch meer... Ik doe ze allebei RVR. Maar de VVV had wel toch wel meer druk, laat ik het zo zeggen. Hè. Daar had ze van doen met de politiek en met toch... ik ga toch dik 40 man personeel. Daar is heel veel verantwoordelijkheid voor het gebied, zware projecten. Dus dat vult wel meer wie werk, laat ik het zo zeggen. Ja, precies. Maar het schrijven is toch wel, dat is de Duitser zei dat heel goed de zielen baumeln lassen. Met het schrijven kan ik zo'n beetje zo, wat zo zwabberen en loskomen. Ja, want ik volg die gewoon op Facebook en dan had ze een schrijfweek in Anzije of een schrijfweek in Frankrijk, in het zuiden en... Dan werd ze een andere mens, of niet? Ja, dan kan ik het allemaal een beetje loslassen. Ik ben zeer, noem ze dat, fanatiek in mijn werk. Nog immer, want ik ga natuurlijk te eren de schoonste streek van Nederland. Absoluut. Ik bedoel, als man een schöne vrouw has, dan blies ze ook hier erbij en dan kijkt ze uit en dan let ze op dat er dichter niks aan kunt. En zo ga ik dat met mij Zuid-Limburg. Ik ga natuurlijk als VV-directeur het schoonste gebied van het land. En dan ben je daar ook zeer serieus mee bezig. En de voelt dat als dingen partner die dat ze in Ieren moet houden. Ja. Nee, maar ik zei nog dan, weet je wat het is? Wanneer ik door het Heuveland vaar of hij naar Kerkrade komt of ergens binnen in Zuid-Limburg, dan denk ik immer, het is mijn werk, snap je? Wanneer ik ergens een papier in de natuur zie liggen, denk ik, dat moet ik opruimen, want anders zien de toeristen dat.
Dus ik ben heel erg met dat gebied bezig. Wanneer je het gebeurt, wat ik denk, dat is geweldig voor het gebied, voor toerisme. Je bent enig, wie zou het, 24/7. Dus, en wanneer ik dan naar zee, dat dat gebied kent ze niet los als de huurslukalen. Dan denk je, dat moet ik onthouden. Dus je bent heel erg met dat gebied bezig. En daarom moet ik voeden, anders blijf ik daarmee bezig. Ja, precies. Ja. Dan moet ze uitschakelen. Dan moet ik echt... Ja, dat kan ze niet schrijven, dat klopt. Nee, een accountant kan ook niet ontspannen, wanneer hij de jaarrekeningen voor de naast moet houden. Nee. En we kennen het niet over al die buggen gaan, want nee. Dat zie je dus al ongeveer. Jezus, dat jong snel. Ik ga één bocht op, dus dat hij laatste, dus ik ga ze allemaal lezen, dus ik kan alleen maar de lui Aaron leest die bugger en zich stoot op een schrijver die ons eigen streek kunt. Ja. En dat je durft had om literaire thrillers te schrijven. Ja. Vaak in een unieke omgeving. Ja. En ja, kan ik alleen maar als tip met je hebben. En misschien dan om, zal maar het kringetje klein beetje om af te sluiten wensen doen. Nog een paar zinnen haast voor actueel project van u, van Visit Zuid-Limburg. Wat ze nu nog met warm kan smaken, wat zou ze nog kunnen zeggen? Dat is nu een gratis reclame. Oké, dan zou ik ze hier willen zeggen, en dat valt me als Kerkruid-Smeertje heel zwaar, echt zwaar. Jank nog hele, Noordmaankwartier. Ja. En jank door naar onze nieuwe VVV-experience, dus in het Maankwartier. Want door draaien voor gratis een prachtige film van 20 minuten over de geschiedenis van Parkstad, waar Kerkroor een hele grote hoofdrol in speelt. En dan vertellen die geschiedenis... Kerkroor nog helemaal met Kerkroor een hoofdrol. Met Kerkroor speelt een grote hoofdrol in. Nee, maar ik vind dat heel mooi zou ik vinden, wanneer jullie de film zien en bewust werden in wat voor prachtige streek hij ons Kerkroor Parkstad. Dit gebied hij. Ja. Zo'n woord kan men het aan om af te sluiten. Bedankt Anja voor het leuke gesprek. Ja, en ik wens alle lu een race naar Heerlen, naar Maankwartier, naar het Experience Center van Visit Zuid-Limburg. Ja, dankjewel.
We zijn de ganse dag al te gast in het Gaia-park, dames en heren. Gaia Zoo heet het. En in Kerkhoff werd dat natuurlijk een beetje gekscherend, maar Kerkhoff genoemd. Jaat. En de Jansen met een kiegeloes op twee prachtige, kijk even die kant op door, twee prachtige rode panda's. En dan weet ze dat ze op een unieke plaats in Kerkhoff aangekomen is. En daarom is het hartstikke leuk dat voorbij ons hand de directeur van Gaia Zoo, Rob Hupperts. Rob, van harte. Welkom. Welkom. Hoi. Ja, leuk, welkom, ja. Leuk dat ze hier is. Ja. En we doen in een paar zinnen zo'n de aftrap geven over wat is uniek aan Gaia Zoo. Waarvoor moet elke Nederlander, er komen al lui uit alle buitenlanden, maar waarom moet en naar Gaia Zoo komen? Ja, kijk, voor ons in Kerkhoff vind ik eigenlijk uniek dat in ons jeugd voor alle twee dingen gaan hij gesport. Ja. Gehockeyd, gevoetbald, de groene long. Ja, goed. En even bezig geweest, los ertoe zeggen. Het zwembad. Ja, zeker. Ja, en dat is getransformeerd in de wereld die voor Gaia Zoo noemen. Ja. En inmiddels toch 500.000 bezoekers per jaar. 500.000? Ja. Ben je boven 7 miljoen op dit moment, dus het gaat hel. Dan had ik even de coronajaren net met gerechend, nee. Toen ging dat natuurlijk gaat hongen. Uiteraard. Maar en wat Handvrij gebouwd is denk ik toch wel een hele bijzondere omgeving. En ik denk ook ik vooral stoten ben, is dat deren hij heel natuurlijk gedrag kunnen vertonen. Mensen denken aan een dierentuin, denken ze toch vlot aan hekken en tralies en dat soort dingen. En dat kunnen ze bij ons net tegen. We investeren ook veel in de gasten, dus horeca, speelgelegenheden voor de kinderen. En misschien een redelijk onafhankelijk criterium is dat je raadt verreweg overal warm 2000 geworden bij de AMB van het leukste uitje van Nederland. Zolang ze de prijs geven, zitten ze voor in de top 3. Allemaal bovenaan. Of de Efteling, of Gaia, Blijdorp. Dat is natuurlijk best leuk. Dat is als klein dierentuintje Oeskerk. Nu maar best leuk. Ja. En door staan vertussen. Dus op de een of andere manier vingen de luur toch zo wat voor ze bij aan. Ja, en dat is dan de combinatie dings toe van dat de dieren hij vrij natuurlijk leven in een natuurlijke biotoop noemen ze dat je leuk met een moeilijk woord. Ja. En, maar dat ze ook gewoon gezellig kunnen spaceren, dan kunnen ze abonnement nemen en een stukje binnenlopen, dan kunnen ze op het terras zitten, dan kunnen ze het ijs. En ja, prominent, voor mij al 2 stunden in beeld, en ik darf niet komen, Gaia Limburgs blond, Gaia Limburgs rood, dus ook nog eigen producten. Ze kopen op de terrassen. Nou ja, kijk, dus is die abonnementhouders, daar hebben we er best veel van, een klein 45.000. En opvallend, wanneer ik ons vergelijk met veel andere dierentuinen, is dat er toch heel veel lui die de kinderen het hoes al oeshand, die hij komen spaceren, wie ze zegt. Dus de papa en de mam, de opa en de oma, of met de kleinkinderen erbij. Maar de hoeft niet meer per se het traditioneel jong gezin te zien, om naar de dierentuin te gaan. Dus nu komen hij hen. Drinken ze een tas koffie en een stuk vlaam en lopen runken langs de giraffen. En de keer nog komen ze en lopen ze naar Angezien, runken langs de wolven of whatever. En dat wel voor jaar zie je. Het wordt vooral een wandeling in de natuur zie je. Vooral een soort filosofie. De producten die we gebruiken komen eigenlijk allemaal binnen 50 kilometer rond Kerkhoff. Dus verwerken niet met steng uit het verre oosten of wat dan ook. Het kunt heider kundersteen uit de grond of eikenhuis uit de grond. En de hele dierentuin is een beetje op dezelfde manier opgebouwd. En waarvoor deed dat? Wat is de achtergrond van die filosofie? Is dat... Ja, nou, omdat ik het zelf eigenlijk heel rustig vind. Doordat werd meer een wandeling in de natuur waarin ze toevallig het dier tegen kan komen. En vaak mensen nog van die dierentuinen geweest, met name de traditionelere dierentuinen in Steer. Zie je heel vaak dat wordt toen gebouwd, is inmiddels al een beetje getateerd. De vervesavondbladderen dingen. En dat wil ik niet. Bij ons is eigenlijk alles hetzelfde wat we nu neu zullen bouwen. Wens hoe hij deze zomer rondloopt, gaan ze net zeggen dat dat neuier is dan een ding van misschien dat 10 jaar geleden gebouwd is. Dus die rust wil ik erin creëren. En wat nu deze zomer komen, zoiets is, wat is dan neu? Wat zullen er neu bouwen? Nou, op dit moment niet te mis is onze taiga-volière. Vorig jaar ongeveer rond dit het hand verengnaadje had met Jansen vieze snij, zware pleksnij. En daar wordt die volière niet tegen bestand, dus die is als het ware ingeklapt.
En die zijn van Jans op Nuyen bouwen, weer Jans op Nuyen ingericht. Reusachtig ding. Maar dat broegen voor hetzelfde stoel, wat voor losse verrozen, wat voor overal hij bij de rode pandas ook toepassen. En doordat ligt dat alle nu een beetje op beneden. Dus dat is een groot project voor zijn entree, niet te missen. We gaan een compleet nieuwe entree, na 7 miljoen bezoekers. Met een entree die met alle respect de beetje een veredelde kinderboerderij wordt. Van doen echt een fantastisch mooi gebouw bouwen en met echt een blik van. Wordt ze u tegen 6. Ja, niet te missen. Ja. Niet te missen. Ja, dan misschien even nog naar de corona ziet. Natuurlijk ziet hij de veel hingen zich wel los, maar we kennen er niet omheen. Ja. En wie vangen dat? Wie vongen dat? Nou, dan merk je zeker bij de dat die lunen mee komen. Ja, zeker bij de intelligentere dieren, wie apen, et cetera. Ja. Die reageren dan wel heel sterk wensen voorbij kunnen. Ja. Want die zijn natuurlijk nieuwsgierig van nature. Het zijn nog dieren die maar dat totaal niet zo zijn, die vinden het heerlijk rustig. Ja, precies. Het is de eng soort voor de ander. Maar de dierenverzorger, ook heel belangrijk voor ons, die vongen in het begin, houden ze gaat, heerlijk, die luwe hoeft me net op de weg. Ja, maar dat jengt er al vlot voor velen. Want het is toch leuk, die luwe die vroren, wie geeft hem met het jong girafje of de gorilla of wat dan nog. Ja. En dan had ze het interactie. Dus, maar vingen die apen leuk? Ja, ik kan weinig aaps, dus ik ken het ze niet letterlijk voor. Maar zoiets voor dat kunnen beoordelen. Ja, ik merk toch dat er echt wel bepaalde apen zijn die zoeken echt dat contact op. Maar moet ik zeggen, wanneer ik met de jas van Gaia door het park loop, denk ik dat ze net zozeer mij herkennen. Maar vooral de jas en de jas associëren ze met voor. Met S natuurlijk. Dingen. Dus, maar ze vinden het toch interessant om naar te kijken. Gaat wie vuur het leuk vinden om naar de dieren te kijken. Dus. Ja, en hij is zoveel te zien. En ook een paar speciale projecten, waaronder, even kijken het hoog, Zo van Zand. Ja. En daar is zelfs als een zandsculptuur, staat hij al. Dat werd de Zandsculpturenfestival. Ja. Ik hou al het gaas even voor de first voetje meer, maar dat werd het. Ja, dat is toch wel een redelijk ambitieus project. Ja. Dus hij werd binnenkort 300 ton zand gebracht. Dat zijn 6, 7 vrachtauto's vol. Ja. En die sculpturen die variëren van klingen die op een pallet passen, tot enorme sculpturen van 3 meter hoog. En ik onderbreek die even, dat doe ik niet hier, want ik ken bij Jansen met die gevoelen. Maar we kennen zelfs jouw kieken naar klopt dat? Enge hand van je maat. Want dat event, half uur bedaad, 2 jaar geleden. Aha. En toen kwam corona. Dus vrouwen alles geregeld, die kunstenaars die komen moest de ganse wereld, alles wordt geregeld, de tickets, de hotels, de hele zooi. En toen kwam corona, hebben we het helaas moeten annuleren. Vorig jaar was natuurlijk ook een jaar waarin voor Jansveld zou zijn geweest. En dit jaar hebben we gezegd, corona of niet, maar verdunt je niet meer aan corona. Zeg ik gekscherend, kun je het bouwen. En er ietsje over 2 jaar geleden gebouwd, steekt nog immer, dus dat kunnen we eens even voor jullie kijken. Ja. De Zin van Dam. Zo van Zand, een van de zandsculpturen al een jaar of 2 verder al. Ja, dat wordt een hoofdzand. Dat hebben we op een pallet gezet. Ja, voor, ik ga niks door, die jongen doen dat. Nee. En dat werd dan gekarfd, zo wie men dat in Joodkerkers noemt. En bewerkt met een soort spray. En dan is dat kei, hè? En dat zou weer en windbestandig zijn. Ja, ongelooflijk. Ja. En wieveel komen er nog bij dan? In totaal gaan we 10 bouwen, waarbij er een paar zoeklengs en dit, maar er zijn er ook bij, die zijn 8 meter breed, 3 meter, of 8 meter lang, 3 meter breed en 3 meter hoog. Dus het zijn enorme dingen. Ja, dus echt, jullie moeten gaan kijken. Want zie je nu een beeldje ervan, maar dat moet ze in werkelijkheid zien. En dan kan ze ook komen kijken, wanneer die jongen aan het bouwen is. En dat denk ik dat het extra leuk maakt. Dus voor Jan en een berg zand verlossen zie je dit maar het tweede. Dan komen die kunstenaars en je ziet het groeien. Geweldig. En wanneer? April beginnen we. Voor de meivakantie kennen de lu zo het verdig moeten zien. Schön. Ja, voor komen kijken. Ik ben Ron van den Einde en dit is mijn zoon Noah. En ja, onze binding met Kerkrade is dat wij uit Kerkrade komen. Recreëren in Kerkrade is leuk omdat het heel erg veelzijdig is. En er is voor elke leeftijd wel wat te beleven. Zoals hier bij het Gaia-park is nu de toren nieuw gebouwd. Nou, het is heel erg leuk als inwoner van Kerkrade. Als je weet dat de toren bijna op het middelpunt van Kerkrade gebouwd is. Wat vind je nou zo leuk in de toren?
Ja, gewoon hij is super hoog. Dan heb je een heel mooi uitzicht over heel Kerkrade en dan kun je zien. Oh, daar is het voetbalstadion. Oh, daar is de markt. Daar is een leuk cafeetje. Noem maar op. Ja, ga er lekker op uit. Ga het ontdekken. Ga naar de verschillende recreatiemogelijkheden in de gemeente. Er is voor iedereen wel wat te beleven, voor jong en oud. Ook heel erg afwisselend. Hè? Of je nou natuur bezoekt, of de dieren hier in het Gaiapark. Of het Industrion, waar je met techniek bezig kunt zijn of iets kunt leren over het mijnverleden van de gemeente Kerkrade en de regio. Ja, ga het ontdekken. Het is heel erg veelzijdig en elke keer weer vernieuwend. Ginny en Marco. Ginny, jij woont in zo'n tiny house. We spreken Nederlands, hebben we afgesproken. Jullie spreken niet allebei dialect, dus dat is wat gemakkelijker dan. Marco, je bent van de gemeente en je hebt de tiny houses in jouw werkpakket. Klopt, ja. Dat is een van de projecten waarmee we bezig zijn in Kerkrade. Een hartstikke leuk project. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. En het is in Haanrade, hè, op de Kamersborg. Ja. En de straat heet de Broenkoel. Is daar ook een Broenkoel geweest vroeger? Of, ja, dat is in het verleden inderdaad een bruinkoolgroeve geweest. En we hebben in februari even van buiten een inloopmiddag georganiseerd. Daar hebben dus ook mensen uit de wijk eromheen ideeën kunnen aandragen voor een potentiële straatnaam. En uiteindelijk is er gekozen voor deze verwijzing. Een mooie dialectnaam. Precies. Ja. En jij woont er nu? Klopt. Hoe is dat? Ja, het is echt superleuk om in een tiny house te wonen. En ook dus om in Kerkrade te wonen. Ik moet zeggen, ik ben een van de... Samen met mijn vriend woon ik al 4 jaar in een tiny house. Dus voor mij is het niet nieuw. Het is geen grote overgang. Voor mij niet, nee, maar voor de anderen allemaal wel. Ja. Ja, maar zij vinden het ook heel leuk. Ja, en hoe is dat idee dan bij jou geboren, zeg maar, om in zo'n tiny house te wonen? Nou, ik denk dat ieder proces van ieder mens dus uniek is. En ons proces was denk ik anders dan heel veel andere processen. Want wij hadden in 2016, toen der tijd woonde ik met mijn vriend in Zoetermeer bij Den Haag. Toen hebben wij alles daar woon ik ook. Serieus? Ja, dat is zeker serieus, ja. Ik geloof er niks van. Nee, nou ja, daar kunnen we het zo nog wel over hebben, maar ik hoorde ook. Ja. Maar goed, dus toen hebben wij besloten om alles op te zeggen. Ons werk, ons huis. En toen zouden wij voor onbepaalde tijd op reis gaan. En uiteindelijk zagen wij dat we... waar wij naar op zoek waren was een bepaalde mate van vrijheid. We wilden meer in de natuur zijn. We wilden ook een kleinere ecologische voetafdruk achterlaten. Ja, we gingen op de fiets toen op reis. Dus dat was toen op dat moment onze kleinere ecologische voetafdruk. En alles wat wij tijdens de reis hebben geleerd en hebben meegemaakt... en alles wat we voor ons zagen over hoe wij zouden willen leven... dat kwam eigenlijk allemaal samen in een tiny house. Dus zo is dat bij ons gegaan, maar in ons geval gingen wij dus van 1,5 jaar wonen eigenlijk op een fiets, met je fietstassen. Ja, en van de wijde wereld naar een tiny house, dat is ook een... Ja, maar voor veel mensen die gaan van een normaal huis met heel veel kamers en spullen naar een tiny house. En wij gingen van onze fietstassen naar een tiny house. Dus wij gingen eigenlijk van klein naar groot. Terwijl heel veel mensen van groot naar klein gaan. En je hebt van veel afstand moeten doen dan? Ja. Van veel spullen? Ja, van veel spullen. En dat is ook voor heel veel mensen een motivatie om eigenlijk minder spullen te hebben, minder ballast, minder financiële druk ook om al die spullen te onderhouden. Zoals je huis moet ook onderhouden worden, betaald worden. Een tiny house geeft ook echt wel wat financiële vrijheid eigenlijk. Ja, mooi is dat. En zo'n project van de gemeente, hoe komt dat zo tot stand? Hè? Want... hoe komt zo'n idee binnen dan? Hè? Ja, ik denk dat in iedere gemeente natuurlijk anders is. Hier is het idee eigenlijk geboren in rond ergens, ik denk eind 2019 dat zal zijn geweest. Toen de toenmalige gemeenteraad vroeg van jongens, kunnen we iets met alternatieve woonvormen binnen onze gemeentegrenzen? Ja. En uiteindelijk kwam toen ook het idee met de tiny houses naar voren. Dat is toen binnen de gemeente verder uitgewerkt.
is bij ons op de afdeling beland. En toen zijn we op het internet gaan zoeken van hoe kunnen we dit aanvliegen. Dus we hebben diverse gesprekken gevoerd. En uiteindelijk zijn we ook inderdaad bij de vereniging van Jenny en Richard terechtgekomen. Dus dat is een vereniging van mensen die tiny houses hebben of willen? Of... Ja. Okay. Het zijn er volgens mij meerdere, maar ik denk dat Jenny daar veel meer over kan vertellen dan ik. Maar jullie hebben een eigen vereniging. En daar hebben jullie aangeklopt en gezegd, hoe kunnen we dat idee samen realiseren? Ja, precies. Ja. We hebben diverse gesprekken gevoerd. In het begin natuurlijk wat meer oriënterend van aard. Van waar staat de vereniging voor, wat willen jullie, hoe groot zijn jullie, wat kunnen jullie? En op een gegeven moment zijn er plannen uitgewerkt om in de natuur de Karelsboog aan de slag te gaan. Is het eigendom van de gemeente, die huizen, of worden ze gehuurd? Of is het jouw eigendom? De huisjes zijn allemaal eigendom van onszelf. En we hebben dus inderdaad de vereniging Tiny Wonen Limburg. En wij zijn een vereniging voor en door mensen die in Limburg klein, ecologisch en duurzaam willen wonen. Dus wat wij als vereniging doen, als bestuur, benaderen wij verschillende gemeentes in Limburg actief om te kijken of zij een tiny house project al dan niet tijdelijk willen realiseren met ons samen. En op het moment dat een gemeente dan ja zegt, dan is het vaak zo, het hoeft niet hoor, maar vaak is het zo dat een gemeente dan de grond levert. In dit geval gaan we dus huren van de gemeente. En de leden die moeten zelf zorgen dat zij een huisje hebben. Dus dat kopen ze zelf, dat laten ze bouwen, dat bouwen ze zelf, dat mogen ze zelf weten. En dan op volgorde van inschrijving wordt er bepaald wie als eerste in aanmerking komt voor zo'n huisje. En want dat vinden denk ik mensen heel erg interessant. Hoe ziet dat er nu uit? Hè? Hoe groot is dat? En hoeveel kamers heb je? Hoeveel badkamers? Nou, de standaard is een beetje dat het mag nog een tiny house genoemd worden tot 50 vierkante meter. Okay. Maar die van ons is 20. Dus die van ons staat op wielen. Dat is ook zeg maar een tiny house on wheels, de originele. En wij hebben er ook voor gekozen, dus dan heb ik het over mijn partner en ik. Wij hebben er ook voor gekozen om te voldoen aan de geldende normen dat je als normaal vervoer over de weg mag. Dus hij is 7,20 meter lang, 2,5 meter breed en 4 meter hoog. En dan dus dat is zeg maar een kleine woonkamer of zo? Hè? Een kleine woonkamer, ja. Dan heb je het gehad. Dan heb je het gehad. En dat is 1 verdieping? Nee, wij hebben nog een verdieping waar we slapen, maar daar kunnen we niet staan. En buiten heb je nog een tuin? Of, Ja, wij hebben nu kavels van 150 vierkante meter. Dus dat is dan onze tuin. En bij ons tiny house, dat moeten we nog gaan bouwen, komt ook nog een terras. Ja. En dat wordt dan een soort van uitbouw, zou je zeggen, waardoor het eigenlijk dubbel zo groot wordt. Dus het buiten wordt net zo groot als binnen. Ja. En ik hoop dat ook veel mensen gaan kijken. Ja, dat gebeurt al. Ja. Er komen echt heel veel mensen kijken. Mensen hebben het op Facebook gelezen of in de krant heeft het laatst gestaan. En het spreekt zich zo een beetje rond. Er komen echt heel veel mensen kijken. Net voordat ik hier naartoe kwam was er ook weer iemand. Oh, ik ga ook eens langs rijden, dat weet ik zeker. En de gemeente, gaat de gemeente nog meer van dit soort tiny house projecten doen in Kerkrade, of blijft het voorlopig hierbij? Nou ja, voorlopig blijft het inderdaad bij deze pilot. Het is een pilot, de naam zegt het al. Er is plek voor 5 tiny houses nu op Karelsborg en die zal ook de komende jaren worden geëvalueerd van hoe gaat dat. En wat zijn de dingen die goed gaan, waar kunnen we ons verbeteren. En het is in ieder geval niet uitgesloten dat er nog ergens anders mogelijk in de toekomst een pilot, of niet een pilot, en maar als gewoon er echt een heel veel vraag komt misschien. Hè? Ja, de vraag die is er, dus daar ligt het niet aan. Nou ja. We gaan afwachten. Precies, maar er is nog op dit moment niks concreets bekend. Ik ben heel benieuwd hoe het eruit ziet. Heel veel succes met het project, maar ook jullie vooral met wonen hier in Kerkrade. Dankjewel. Tiny house, waar we dan eigenlijk nog een mooi dialectwoord voor zoeken hier in Kerkrade. Bedankt voor jullie leuke gesprek, Jenny en Marco. Dankjewel. Graag gedaan, dankjewel.
van Egelser, maar ook Leef Louis van Boesenaaf. En ik heb hier even dat behuurlijke Louis van Boesegelser ook vandaag aanwezig zijn. Van harte welkom bij deze bijzondere opening van het mijnmonument Het Koeleven op deze rotonde op de hoek Wouwbacherweg, Rimburgerweg. En wat ons betreft is het wel echt een poortsoog richting Egelser, een poortsoog richting de stad Kerkrade. En ik denk dat ze geen schöner plek voor zo je het kunt bedenken. Wat vandaag gebeurd is een initiatief van John en mij. Dat is 2 jaar geleden ontstaan wie de rotonde zou komen. En dat is een mijnmonument gekomen. En John, ja, God... We zijn gewoon flabbergast. Het verzet helemaal sprakeloos ervan wat hij is neergezet. Niet alleen maar door ons, niet alleen maar door Marie, maar ook door de samenwerking die we hebben gehad met gemeenten, met Beleef Kerkrade. Ze hebben ons zo gefaciliteerd en zo bijgestaan. En ook het vertrouwen wat we hebben gekregen van de gemeente in die 2 jaar. Die wil ik toch wel echt benadrukken. Super. Ohne Jan wordt het ganse monument niet gekomen. Ik kan wel gaan uitdenken, maar dan moet er even vinger dat kan uitvoeren en met zich metdenken. En dat wordt Jan. Nou, ik denk dat dat het een beetje was. En vandaag worden we trots. Dit burgerinitiatief, want dat is het, burgerinitiatief van Jos en John, hebben ze eigenlijk tot uitvoering gebracht. Ze zijn bij ons komen, je had dat meteen als gemeente omarmd.
Ik ben Anne Bosman. Ik ben Sanne Schepers. We zijn hier op het Superlocal terrein, om precies te zijn de gemeenschappelijke ruimte, het Superlokaal. Het hele project heet Superlocal en dat is voor ons gevoel het nieuwe bouwen. Het kijken wat je kan doen met materialen die er al waren, het hergebruik. En dat gaat als het goed is ook plaatsvinden in het hele gebouw, het hele terrein en ook in het Superlokaal. Wat wij specifiek zo interessant vinden aan Kerkrade, maar vooral ook aan het Superlocal project, is de hele instelling van het omkijken naar je omgeving, het sociale, het duurzame, lokale. Dat passen we eigenlijk toe elke dag bij wat we doen. En we hopen dat hier in een combinatie van wonen en werken te gaan doen. En het is een heel erg interessant en spannend gebied. Zeker omdat hier heel veel culturen en landen bij elkaar komen. Daarnaast ligt Kerkrade heel centraal in Europa, waardoor je dus overal zo bent. We zitten om de hoek bij Aken, waar een trein gaat naar Parijs, waar wij heel vaak zijn. En dit is sowieso heel interessant, want er komen meerdere landen bij elkaar. Dus het is hartstikke gemixt en leuk en nieuw voor ons. Daarnaast heeft Kerkrade nog een ontzettend rijke historie en ook een ontzettend bijzonder mijnverleden. Dingen die nog heel erg ontdekt kunnen worden en ook nog beter kunnen worden uitgelicht. Iedereen staat open voor elkaar, iedereen helpt elkaar. Het is een echt dorpsgevoel, heel saamhorig. Men zegt Kerkrade is ver, maar Kerkrade ligt eigenlijk dichter bij alles. En dichterbij dan dat je denkt. Zeer ondernemend echtpaar uit Kerkrade. Harm en Dionne Weerts, hartelijk welkom. Dank je. Dit jaar moet ik zeggen, ik wil zeggen op de 30 april, maar op de 30 april dit jaar houdt u jubileum. 25 jaar Weerts Company. You know. Had er jutje vierd? Nee, bescheiden. We hadden een kleine bijeenkomst georganiseerd voor oude boek geschreven, dat is dit boek. Dat gaat over de afgelopen 25 jaar en dat hadden we gepresenteerd. En dat hadden we met een kleine groep eigenlijk bij neergezet om te toosten. En vergunt eind mei, begin juni, met alle medewerkers naar Mallorca. Ah, heerlijk. Dus dat gunt we echt flink oostpakken. Ja. Heerlijk. Dan zijn we met 240 man. En dat verdienen ze ook niet meer. Zeker. Ja, tuurlijk. Ik vervang met mijn hel werken. Dat moet gebeuren, maar dan moet ze ook flink feesten, want het kan. Dus echt zo'n lang weekend tezamen in de vlier nou. Ja. 2 nachten. Heerlijk. Bloemetjes buiten zetten. En ja, goed, dus dat hadden we eigenlijk elk jubileum gedaan. Ja. Met 5 jaar, met 6, met 15, met 20 en nu met 25. Ja. En dat is dan 2022 en wie wordt 25 jaar geleden? Ja. Iets anders. Waarom met z'n tweeën? Echt met z'n tweeën? Echt met z'n tweeën. Vanaf dag 1 begonnen. En ja, kun je eigenlijk niet meer voorstellen, maar het had ook wel iets natuurlijk. En hoe hebben jullie elkaar dan ontmoet? Ook al in deze branche? Of, ja, we begonnen met een briefje van het uitzendbureau. Ja. Ik werkte bij Adecco en Dion ook. Ja. Ik had Dion eigenlijk aangenomen bij Adecco. Als interstudent, ik word ook kantoormanager in Kerkrade. En Dion kwam bij mij solliciteren. En toen wordt er al gehad van in de klik. En dat zou tegenwoordig in de MeToo-situatie en zo moeten we er voorzichtig met zien. Ja. En 1 februari is Dion begonnen bij Adecco. En ik word 3 februari jarig. En dus zijn we met het team het gaan eisen omdat ik jarig word. En Dion is me toen heen komen halen en heb ik ook nog heen gebracht. En we hadden alle 2 geen relatie op dat moment. En vanaf dat moment, Dion woonde toen ook bij de ouders. Dus 11 jaar jonger wie ik ben. En toen is het eigenlijk heel veel vlot gegaan. Ja. En zo gebleven best nu. Maar toen zat er enig met u tweeën begonnen. Dus een eigen bedrijf met u tweeën. Ja, we waren alle 2 in dienst van Adecco, dat grote internationale beursgenoteerde bedrijf. En we houden zich van bij arbeidsmiddeling gaat het om mensen. Mensen moeten de juiste baan brengen. Dus ze moeten ze niet doen vanwege het geld, maar vanwege die dienstverlening die moet op de eerste plaats staan. En vandaar, dat kennen we eigenlijk veel best zelf. Een beetje eigenwijs ook. We kunnen dat gewoon zelf doen. En daarvoor pandje gehuurd op de Oranjestraat, op de hoek. Daar zit nu een dierenarts gelukkig, van de Frank Wiers voor dat pand. Heel klein pandje wordt dat. En daar hadden we bureaus opgedraaid van IKEA, weet je wel. Computer gehouden bij de maker, reclame maken voor dit maken. En toen zijn we begonnen.
Met z'n tweeën geen personeel. En dat wordt een hele leuke ziet. Toen hadden we ook een openingsborrel georganiseerd. Met oranje bitter. En omdat we op de Oranjestroos stonden, geopend worden. En op 30 april, over als huiskleur oranje genomen. Want dat is nu nog allemaal de huiskleur van Wierskom. Ja, precies. Dat is wel een leuke kleur. Dus zo is dat ontvangen, dat oranje? Ja, eigenlijk min of meer toevallig. Zeg maar. Ja. En je beleven. En mensen naar werk zelf kijken. Dat vind ik wel interessant uit zijn bureau toen en nu, het bedrijf wat er nu had. Wat is het in de kern nog hetzelfde of zijn er enorme verschillen? De kern is wel hetzelfde. Ja. Het vak blijft altijd zoals het is. En die toegevoegde waarde bieden voor mensen die op zoek zijn naar een baan, dat is gewoon altijd hetzelfde. Ja. Maar het is natuurlijk wel wat veranderd. Het is meer gedigitaliseerd. Het is wat minder soms persoonlijk, maar we proberen toch wat persoonlijk te zijn. Ja, precies. Dus dat werk, daar zit niet zo heel veel verschil in. Nee. Je probeert gewoon je bent gewoon intermediair om mensen aan het werk te helpen. Ja. En we vinden dat dat per se persoonlijk moet. Dus Ja. wel een keer En wat is dan persoonlijk? Wat bedoelt ze dan? Nu in de ogen kijken, die verdiepen en wie is de mens? Wat zoekt hij eigenlijk? Ja. Wat had hij voor een cv? Welke baan past het beste bij die persoon? Ja. En dat zoeken naar de baan wat het beste past bij die persoon. En dat is eigenlijk de kracht geweest toen al en nu nog immer. Want als ze dat niet goed deed, dan steekt ze de plank natuurlijk mis. Ja. En wanneer nu in een baan terechtkomen die niet past bij die lui, zijn ze hartstikke ongelukkig. Ja. Dus En dat voor een groot deel van die leven, want de werks voor een behoorlijk aantal stonden in die leven. Daarom? Ja. Dat is ook zo. Ja. En daar zijn we ganz klein mee begonnen en intussen hebben we natuurlijk in eigenlijk heel Nederland kantoren en filialen en zitten we in het buitenland. Dus hebben we dat eigenlijk wel uitgebreid en we hebben groter gemaakt. Ja, eigenlijk omdat we zoveel mogelijk nu willen laten profiteren van die dienstverlening. Ja. Want wat werkt de kerk hoor, dat werkt ook in Maastricht. Dat zou men niet nog maar zeggen, maar dat werkt ook. Ja, precies. En dat werkt ook in Tilburg, dat werkt ook in Eindhoven, want overal zijn nu die behoefte aan die richtige baan. Ja. En, we zullen niet meer met de dagelijkse leiding beschäftigt. Dat is niet meer als het erboven enig was. Een familiebedrijf, had een familieraad waar duur is het. We hadden die governance geprofessionaliseerd eigenlijk. Ik denk met zijn bedrijf goed wil maken, moet ze zorgen dat het fundament stevig is. Eigenlijk wat ze goed huis als bouwen ook, kan alleen maar het fundament stevig is. Ja. En het stevig fundament, dat betekent in ons geval dat voor de bestuurdersrol, dus de directierol, en de aandeelhoudersrol en de toezichthoudende rol, hoe die handrol. Dat zijn 3 verschillende rollen. En voor de rol van de aandeelhouder, omdat we eigenaar zijn, en toezichthouder en de directie. Dat zijn externe lui, die zijn van behoefs gekomen. En die zijn nog gespecialiseerd in het voeren van directie. Er zijn een financieel directeur, een commerciële directeur, een algemeen directeur. Dat wil niet zeggen dat we niks meer doen, want dat wordt wel eens gedacht. Dat wil ik wel graag weten. Ja. Die gedachten liggen natuurlijk op de loer. En die zijn rentenieren. Maar het tegendeel is het geval. Nee, maar we hebben altijd gedaan wat we leuk vinden. En werken is voor ons hobbyen. En dat doen we nu nog steeds. Alleen, Heerlijk. Ja. En nu, jullie nemen natuurlijk een hele belangrijke plaats in de samenleving, hier in Kerkrade zeker. Hè. En wat is daar de achtergrond van? Wat is daar de gedachte achter geweest? Dat je dat ook heel graag wil doen. Hè? Dus, we vinden gewoon, we komen uit Kerkrade. Heb ik het niet over sponsoring, maar ook over bestuur? bestuur. Nou, we vinden gewoon als het met jezelf goed gaat, moet het met je omgeving ook goed gaan. Dus we zijn heel erg van geven en nemen en iets voor elkaar betekenen. En dat vinden we wel... En dat is zeg maar maatschappelijk ondernemen, zoals dat eigenlijk zou moeten. Voor ondernemen ook net vanwege het geld, wat voor de AVD, want dat vinden we eigenlijk niet zo belangrijk. Voor wel eigenlijk een stukje meerwaarde bieden aan de omgeving waar we in opereren. En daarbij is het ook zo dat de sterkste schouweren de zwaarste lasten moeten dragen. En dan zullen dus nu moeten opstaan die ook ondersteunen en metbesturen. En ervoor zorgen dat dit mooie kerkgebouw, want we hadden eigenlijk een hele mooie plaats, waar we stoot op zijn, waar we heel graag wonen, waar we ook heel graag ondernemen. Dat dat een beetje mooier werd. Dat we ook zagen, we hadden in die jaren dat we hier nu zijn, ook een bijdrage geleverd aan een beetje het schöner maken van de stad. Daar willen we graag een steentje aan bijdragen. Ja, ik vind het nog wel erg schön. Dat klinkt echt geweldig. En zeker, dat is echt beleefd kerkhoor. Dat was in optima forma natuurlijk. Dat, en vanzelf ook plezier. De kiezenhovense samenleving hier is het wel terug. Ja. Geef en nemen. Ja. En dan kom je ook nog Dion bij Roda weer terecht. Hè? Jeetje, ja, dat is mijn tweede liefde. Ja, hè? Dat blijft gewoon. Dat zit in mijn DNA. Ik heb een oranje hart, een hart voor houden. En heeft Harm dat minder dan dat, nee, dat Roda DNA? Tegenwoordig steeds meer.
Oh, dus, dat wordt weer gevoed. Ja, maar ja, we zijn al 26 jaar samen. Dus met de loop van de tijd heeft hij dat toch steeds meer in zich gekregen. En ja, soms denk ik wel eens dat hij nog meer fan is dan ik, maar dat kan bijna niet eigenlijk. Dus, maar waar komt het vandaan? Waar komt dat ik ben altijd met mijn vader, die wou altijd dat mijn broer meeging, maar die ging nooit mee. En ik ben altijd meegegaan. En ik ben een mascotte geweest op mijn 11-jarige leeftijd bij Rode. Jazeker. Zijn er nog foto's van? Ja, beslist. En daarna... De bal af? Ja, de eerste bal heb je. Ja, hostess. En goed, het zit gewoon erin. Rode Hart. Ja, dus... Nou ja, en Rode is ook het over als kerk gestozen moeten zien. Ja, dat is natuurlijk een geweldige club. Dat is niet helemaal RV Mechelen. Nee, maar toen ze een luchtstunt hingen, dan moeten ze kijken wat er in het stadion wat zich daar afspeelt. Dat weten ze zelf ook. Ja, ik word nu nog begeisterd. 40 dagen geleden. Ja. Dat was jammer, maar mocht nog niet ook zo de zijn. dynamiek, ik vind ook de dynamiek van het spel en ook dat het gaat is wat ze echt die heer kan scharen als kerk gewoon, dat ze er stoot op kan zien. Dat vind ik eigenlijk. Ja, en dit is natuurlijk een prachtige accommodatie. Los van het voetbal nog even is het natuurlijk een geweldige accommodatie. Ja. Nou, en dat is ook gewoon een leuk bruggetje naar de afronding, denk ik. Hoor. Het geloof en vertrouwen gaan in zichzelf en in wat ondernemen betekent en wat de stad voor die kan betekenen. En ik vind ook dat kennen we zo alle een vuurbal nemen, vind ik wel. Hey, ver misschien nog even Ludie Kiek aan die het bochtje wel aan. Dat werd gratis verstuurd. Dus daar hoeven ze niet te kopen, dat kunnen ze van ons. Ja, dat is hartstikke leuk. Dus, en dat kunnen ze via onze website bestellen. Wanneer het goed is, kunt u ook in beeld was en het kunnen bestellen. wiers.com/boek25. Dat is het. En dan werd het nog helemaal schick. Want dat boek dat wordt gedrukt, maar dat drukken we ook voor anderen. Het is een beetje een fotoalbum, waar we eigenlijk terugkijken wie een fotoalbum op de race van de afgelopen 20 jaar. En nu kennen we dus met kijken. En die kennen we dus met die race herbeleven dan eigenlijk. En dit is zo om je het vast te leggen, dat het behouden blijft voor de komende generaties. Weet je, als je zo'n race has gemaakt op vakantie, vind ik het ook leuk wanneer er een fotoalbum is, dat ze nog eens kunnen bladeren wat ze gewerkt is. En dat is met dat album ook. En het schoonste van die ganse race vangen we, dat we met Lu samen zijn opgetrokken. Dat is natuurlijk... Ja, dat blijft toch wel een rode draad. Reizen deze met Anne Lu samen. Dat blijft de rode draad in u. Ondernemen en leven ook, ze samen doen voor dat. En bedankt voor dit leuke gesprek. Dank u. Over ondernemen een keer gaan, of het samen ondernemen een keer gaan. Je hebt betekenen voor de samenleving. En vast je laat in de bocht, wordt er alle een exemplaar van kan bestellen. En het werd ook nog heen geschikt. Dat wordt Harm en Dionne Wiertz. Hartelijk dank. Dank ook. Hoi, ik ben Diana Ramakers, ik ben de eigenaar van het bedrijf Light & Space en ik ben lichtkunstenaar. Nou, ik ben hier geboren in Kerkrade, ik ben hier opgegroeid en ik werk ook als kunstenaar hier in de stad Kerkrade in mijn atelier. Ik ben een zogenaamde hybride kunstenaar. Ik maak kunstwerken voor tentoonstellingen, onder andere in het International Art Center in Tokio. Maar mijn werk vind je ook in een galerie in Eschweiler. Nou, de stad Kerkrade heeft mij heel veel gelegenheden geboden en kansen geboden om kunst te maken. Bijvoorbeeld hier waar we nu voor staan, het kunstwerk voor de Martin Buber plaquette. Dan heb ik nog een kunstwerk gemaakt voor het Stadspark. En niet te vergeten het kunstwerk voor de historische spoorbrug, de Locht. Daar kreeg ik de gelegenheid en dat was ook echt fantastisch, vond ik, om voor die oude brug, die echt een van de weinigen nog in Europa is die op die manier gebouwd is, om daar een lichtkunstwerk voor te creëren. Dus dat maakt het voor mij heel bijzonder. Kerkradenaren moeten weten dat het heel interessant is om hier iets te doen, want we liggen als een soort spin in het web in de regio tussen Duitsland en België ingeklemd. Het geeft ongekend veel mogelijkheden voor jezelf als ondernemer, maar ook als een soort van actieradius, een publiek wat je bereiken kunt. En dat maakt het heel speciaal en heel aantrekkelijk voor mij als lichtkunstenaar, maar ik denk ook voor andere ondernemers om hier te opereren in deze omgeving. Verzund, zo je zag, te gast bij Vie Zwembad en Sporthal en dus bij mij door verantwoordelijk wethouder, zo je dat zo schön heet, Joost Lange. Du bist coördinerend wethouder, dus du bist politiek verantwoordelijk voor wie is veel meer wie alleen
zwembad en sporthal. Wie is, nou ja, weet nog wel, een soort gedachtegoed, dat wordt dus onder de hoedje kroeven. En vertel eens. Ja, vertel ons waarom het zo nodig wordt. Ja, kijk, voorzeker in Zuid-Limburg, waar een park staan, vooral de kerk, zitten we aan de negatieve lijstje, zitten we allemaal vijf bovenaan. Ja. Ervaren gezondheid. De negatieve lijst over gezondheid. Ja, ervaren gezondheid, arbeidsmarkt toeleiden, negativiteit. En nu voelen ze niet zo lekker in hun vel. En dan willen we met 4 dat doen. En dat kennen we Jan Sjotros in het leven te brengen. Wat is 4 voor de lu? Wij kunnen daar participeren in de volle breedte. Ja, en het is niet alleen maar het zwembad en de sporthal kousen. Maar het is ook nog een keer de programma's die eronder zetten. Waar nu ook zich vanzelf in beweging komen, in de geraniums komen. Of dat doen de kinderzoon die voor je zoon willen maken of hoorden. Dan wil je zien of de oude lui die meer in beweging willen hebben. Meer beweging van oudere programma's lopen van langer. En dan kan een vie natuurlijk gezet worden. Want dat is heel belangrijk om ook die lui in beweging te houden. Dat ze langer oud werden en langer gezond worden. Of met die gezondheid beter kunnen omgaan met de krankheid in zijn hand. En er zit 4 benen voor de breedte. Dus wat dat betreft niet alleen maar de fysieke omgeving, de gebouwen, wat die geweldig zijn. Want de lui zo'n 3 weken je broeken maken van, enthousiast. Ja, maar ook dat de programma's die eronder liggen om te zien wat moet ze doen om je zoon te blijven of te werden, best te werden. Dat wordt eronder liggen. Dus tweeledig, fysiek en inhoudelijk. Programma's 3, die Otelu, ja, en dat is allemaal vanaf de wiegbouw bis aan het graaf. Ja, natuurlijk wel. We zetten over Limburg in de kansrijke start. Dat is een min 9 maanden verhaal. We gaan nog een keer te maken met alleen de voedende moeders, vroeggeboortes, al die dingen meer. En daar moeten we vooral op inzetten dat we kunnen voorkomen in de toekomst. En dan kan vie een hele belangrijke rol spelen. Van begin af aan in het leven. En had ze nu al enig idee wie het land een keer gaat of niet? Ja, we gaan in een ander gebracht natuurlijk. Het is allemaal nog niet zo Jans lang. Maar, nou, nee, klopt. Maar we gaan wel communiceren met de lui. Maar dan moeten we de lui bereiken. En dat is door allerlei flyers, door tv-uitzendingen wie deze en ook programma's die ze erin. Maar ook om de lui heen te horen, om te zien wat is dat fysiek. Ja. Maar het zeker ook voor mij in de wijk. Want ik woon in Egel, als wekker blijf hij. En ik kom dan allemaal naar het centrum weer. Maar ook in die wijken werd de gedachtegoed van 4 uitgerold. En wie gebeurt dat? Kan je een voorbeeld nemen? Nou goed, met het programma 23 op gezond bewegen bijvoorbeeld, wat meer bewegen voor ouderen is, en wil je wandelingen maken, dan hoeft het niet te gebeuren alleen maar dat kan ook in de eigen omgeving gebeuren. Of in de sporthal, of het gymzaaltje, of eigenlijk bij de school, wordt ze met dingen bezig is, waar ook het programma van VI op losgelaten werden. Ja. Op een goede manier. Ja, en VI is denk ik wel een van de grootste projecten die Kerk ooit gehad had, of niet? Ja, kijk, fysiek sowieso. Hè. De omgeving dat is natuurlijk een groot misschien project. Misschien wel Noordermijnsluiting of zo. Ja, kijk, wanneer het centrumplan park zou ook een groot gegeven worden voor ontwikkeld gaan, is dat in principe wie een oude bestuurder, de oude voormalige burgemeester van de stad, met 4 maar voor de stad af. Ja. We maken de omgeving af. Maar wat veel belangrijker is, dat ze ook die zongen van de lui worden trigger, dat ze in beweging brengt, dat ze met andere lui in contact brengt. En dat is die fysieke en die lichamelijke, de psychische gezondheid bevorderen. Dat is ze dan met. Ja. En ik denk dat voordat hij verder gaat, ja, dan is Kerk voor de toekomst toch even wel de toekomstproef zou ik bezorgen. Maar we moeten ook een beetje geduld hebben voordat dat enig alle nu zijn vruchten in het moet gewoon landen bij de lui. Er moet wel weg hier aan vingen. Trouwens, landen bij de openingen zie je, openstelling gaan voor je zie je, een paar weken geleden. Dat hij duizenden mensen gaan komen kijken, die worden allemaal nieuwsgierig, die gaan het zien. En als je dat weet wat je het, nou dat gaan van niet verwaard. Mooi toch? Ja, zeker. En voor zondag sinds 5 september gaan van de lui het wasser liggen en hij sport in de gymzaal. En ik huur alleen positieve dingen. Ja. En bij wie luisteren aan hij rond, hij binnenkunst. Ja, als het trotse bestuurder van deze stad. En met mij natuurlijk Janse College en Janse Rood, zo moeten zien. Want dit is een jaar of 8 geleden begonnen met het concept, met het voorstel. En nu is het liggen voor afronding en met verrek drummer en verdigstunt. Ja, daar had ze prachtig iets in de stad liggen. Wat ze inderdaad, dat kan ze nu bereiken voor alleen Jans Parkstraat. Voorhand, ik ga vorige week zien het heel liever heel en simpel vinden, het was er liggen. Ja, mensen hij gewoon kleus, dan denk je toch, ja, dit is niet echt alleen het verkeer gewoon. Nee, maar we hadden gezegd, VI is gebaseerd op het feit dat we Parkstraat, zoals Jan Zuid-Limburg willen bereiken. En in combinatie met Trendbreuk van de GGD in Limburg sluit dat op elkaar aan, want VI is Trendbreuk. Dat veroorzaakt de Trendbreuk. Ja, wat is dat Trendbreuk? Wat moet dat zie je daar? Dat lui angst en denken over hun gezondheid en de positiviteit erin zien en dat ze in beweging komen. Kijk, met de sporten zo moet ze in de beweging komen. Want sommige bewegen kan ze sporten. En de mensen bewegen je ze grenzen verleggen. En dan gaat het wat stoot maken. En dan gaat ze op die werk veel beter functioneren. Of de vingers wel werken wat ze hier hebben. Dat is een weerslag. Genau. Ja.
En had ze zelf een oorlog in het wasser gelegen? Nou, het is even moeilijk. Ik zou het wel, ja, jawel. Ja. De zwembox past nog, maar ik ga even aandoening aan mijn vos. Ja, dus dat moet genezen. En dat je het kunt, dan ben ik er eerst in het duikbad, in het groesbad. Want natuurlijk is het wel bedoeld voor jeden rennen. Ja, eigenlijk wel. Of wenn ze beperkingen hebben, of wenn ze minder baby's, of jeden rennen kunnen. Die begint met de lui die functiebeperkt zijn, hebben we een doelgroepenbad. Dat is een aparte waterlating mogelijk. Verhandeld al warm wasser, rheumapatiënten, hartpatiënten, noem maar op. Die hebben het een beetje boven de 30 graden. Terwijl het zwembad, het banenbad en het vrijbad 27 graden is, want het is niet prettig om heel te zwemmen in warm wasser. Nee. Dat is er ook. En natuurlijk de kleintjes, het pierenbadje. Ja, zeker. Dat noemen we wat vroeger. Hè. Het spartelbadje is er ook natuurlijk. Hè. Nou ja, voor jullie in dit programma dat volledig in het teken staat van het project 4 van nog veel meer verzetten die met nog veel u moeilijk. Dus wenn ze nou deze uitzending nog niet komen, dan weet ik het ook niet meer. Ja, we zijn allemaal bereid om nu te ontvangen en het verhaal nog een keer te vertellen. Of 10 keer te vertellen, om te snappen. En ze komen hierheen en maken gebruik van de programma's. Dat zijn voor je gelukkig en door met Marvel te doen je gelukkig, denk ik. Sonjo. Graag. Veel succes. Hey, en bedankt voor het leuke gesprek. Ja, je door. Dankjewel hoor. Huub Freuls. En de Huub Freuls is voorzitter van de Dialectverein. En dat is al 25 jaar. En is volgens mij al 40 jaar met je lied. Stemt wel, Huub? Ja, 40 jaar. Nog heel langer. Dus wenn je het kan vertellen over de Dialectverein, en natuurlijk ook ons Kirchers Plat, ons Moddersprach, dan is het de Huub. Huub, we zullen ons met aanvangen, want daar had ze de hele dus vol met materiaal gelaten wat ja, natuurlijk, je runt in 1974, de drie gründer waren de Hans Stelsman, de Joop Pave en de Frits Bloem. Ja. En die hadden ooit een oproep gedaan om het Kirchers Plat te promoten. En is in 1974 de verein in Stangen. En er was toen de Rutzingman die vanaf de aanvang erbij zijn geweest. En toevallig is dan het eerste boek uitgekomen in 1977 al. En dat had ze voor te leggen. Hey. En dat heet dus Gedichten en Geschichten in ons Moddersprach. Ja. Is alleen maar nog tweede hand te krijgen bij de Joep op de maat. Ja. Ah ja, nou ja, dat is toch wichtig. Ja. Goed, verzond op een gegeven moment gegroeid door een verein van 35 man, maar door natuurlijke omstandigheden hetzelfde lu. Zijn van nu maar nog met 15 man in een verein. En zo'n vereinsjaar, dat speelt zich af vanaf januari tot en met december. En wat doen we daar al zo'n jaar? Verbrengen jedes jaar in de kalenderhuis. Dat is dan... Noen warm. Dat wie vuilste? Dat is de 42e. Dat is de 42e kalender. En daar had jedes jaar een ander thema. Ja. En dat thema is dit jaar Rongserum. Ja. Of de Rongserum. En Rongserum, dat is een ander woord voor een rotonde. Want wenn ze met de auto viert en de tom-tom zegt, ik ga allemaal, je moet recht terugvaren op een rotonde, zet allemaal tweede afslag rechts. Ja. Dat is gewoon snaghoes natuurlijk, of derde afslag links. Dat is en hoe hadden we dan een nieuwe stem in het plat dan? Een nieuw woord, wat leider nog net in de nieuwe dictionaire staat, wat er hoort te spier met, en die is ook vorige week uitgekomen. Ja, natuurlijk. Dat hebben we gezien natuurlijk in de kranten, in het ziedonker. Moet ik zeggen, ik moet nog een beetje op mijn woord letten in het ziedonker. Dat nieuwe dictionaire met... Er zijn nu zo'n 500 nieuwe woorden bijgekomen die in de loop der jaren verzameld worden door gelui. Die zeggen, dat staat niet terug, mis, dat treedt. En zelfs erbij, dat woont in Andorra en is zeker heel sterk. En daar hadden ze een paar duizend woordjes gezegd.
Maar daar blijkt er ook veel Duitse woord bij te zien, dus die hebben van wat roezelig. Maar dan hebben we dus een oersalus gemaakt en dat is eigenlijk in de dictionair. Ik weet niet, is misschien ook lastig, maar wat is nu het schoonste woord wat erbij is gekomen? Het schoonste woord erbij is gekomen? Oh jee. Apart woord. Stimmung, dat stond nog ja niet erin. Stimmung. Dat stond niet erin, dat had Frans wel veel dictionaire gehad, maar het woord stimmung stond nog niet erin. Dat is er komisch dan. Ja. En waar selecteert me op wat in de dictionaire kunt? Wat nog zo'n woord is? Een zunzer. Ja, een zunzer is een vrijwilliger. Een vrijwilliger, ja. Daar wordt de hoofdwoorden niet erin, dus dat zien de oortrainen. En waar selecteert ze dan op wat in de dictionaire kunt? Want er staan natuurlijk echte Kirchhoffse woorden erin, er staan nog woorden die uit andere taal stammen natuurlijk ook. Waar selecteert ze dan op? Ja, we selecteren erop om natuurlijk wat verhouden aan het dictionaire. Wat is je met al verder dan? Dan wordt al laatste nieuwe dictionaire daar. En daar hebben we natuurlijk gebruik van je maat. De eerste druk stond ook veel meer woorden als weer de tweede druk. En dan hebben we die wat bijgevuld in de nieuwe dictionaire. Ja. En dus wat erbij is komen, dus zit nu in de laatste nieuwe dictionaire aan. Qua bladzijden is even voorblijven, 670 bladzijden toch, folie druk. En wat ook daarbij is komen, zijn kingerrijmser en kingerliedjes, die voor lang geleden hebben we zongen met de kingen, wie ringelen, rosa, zo'n dingen. Dat stond allemaal in het erin, hebben we verzameld en dat zit ook nog een zingen erin anders. Ja, maar het is het enige wat ze door de dag kan gebruiken, de spoor van door de dag, maar er staat ook wat ze behouden wel, of wel ze behouden vuur. Dat zou kunnen, of niet? Ja, zeker, dat zijn die woorden sowieso. Ja, die vereniging ook niet meer gebruiken. Nee, dat zijn nog woorden bij die werden niet meer gebruikt, dat stemt natuurlijk. En voor een cool woord ook? Cool woord zijn nog erin, die hebben voor toe over je normale Dus dat dialectverein, de kalender, de dictionaire, bugsje. Ja. Dus, behouden van de spoor. Behouden van de spoor. En dat doen we dan door het uitbrengen van Beuger en de kalender, maar ook door dialectmeddigen. Want vorige week op Chevier met dat er Chevier met er meddig. En waarom juist Chevier met? Het blijkt namelijk dat voor de muziek die we daar houden, de oude Schottel, schreven die zich. Ja. Die jongen komen alle vier van Chevier met. Jan zoveel zijn zo bij vrouwen artiesten van Chevier met, weer Jan Hazelier, zoon van Frans, en Miet Muller. Ja, Jo Jansen, die woont daar wel op Hardenberg, maar had dezelfde postcode. Had dezelfde postcode, maar wonen nu wel. Wonen nu wel op Chevier, moeten zeggen. Ja, en daar houden we ook ieder jaar een dialectavond. En daar werd er door een nieuwe kalender gepresenteerd. Dat is zoiets. En ook, wat het is, gaat van 15 mitglieder. Ja. En het is natuurlijk ook iets wat vergriest, wat we natuurlijk Kirchhoff wil zien bij ook andere vereinen. En wat je voor daar doen. Ja, dat doen we een plaat en medding, om het te zeggen. Daar laten we nu in om te komen van iets vertellen, een geschichte in het blad. Of je dichtje wat ze aan het handje hoe. Nou, kom eens dat vertellen. Het hoort van de vereinslokaal. Alleen dat is nu even gesloten. Dat is de weerschap, maar wanneer die je lichaam op je. Je hebt van die medding gehoord van kom eens vertellen ons in het blad. Ja. En de hoffen natuurlijk ook. Dat nu die je ziet aan het vertelt. Met je lied. Willen weer doen. En jij dan kan met je lied werden. Jij dan kan met je lied werden. Kan zich melden. Ja. Onder info@ dialectvrij.nl. Ja, dat kun je straks het beeld. En zum Schluss misschien, wenn ze nu nog, hoe gaan ze die kingerrijm zo? Kan ze even uur lezen of niet? Ja, dan moet je even pakken. Ja, zo Jan Vloot zo, zijn vaak toch maar veel van de vrede, die dingen. Tot Nicola moet een spisse aan een deurenhek. Toen komen twee politie, die noemen er Nicola met. Nicola heen, Nicola door, Nicola in de bokseboom. Dat is hoe kinderrijm van vroeger aan de kinderen leren. En ik breng het allemaal over aan mijn kleinzoon. Ja, zeker. 5 jaar en dat vind ik dat allemaal interessant. En zo je het dan van dingen kleinzoon wel weer? Hoffen we dat het weer, dat de onder ons kinder kijkt. Die plaatmoeder. De plaatmoeder, ja. Huub, bedankt voor het komen, Jan. Ja, en voor alles wat ze bij zich houdt. En we hopen dat de lui ook de Christboom en de hoofdhand van dat dialectverein. Dank je. Bedankt. Dat willen we horen van je. Dank je.